Laat dat een magische fucking trip zijn. Niet een opdracht, niet een assignment. Niet een: ik moet dit doen, want ik wil er van af. Laat het een magnificent fucking journey of life zijn. Waar jij oneindig mee mag zijn met jezelf. En dat je zegt: yo, chick, Marieke, vanuit hogere zelf. Ik heb jou. Tomorrow, another day. Tomorrow, another day, a new day. Waarin ik weer op mag staan. Waarin ik weer in mijn auto mag gaan stappen. Waarin ik weer collega's heb die ook weer op mijn knoppen gaan drukken. Maar weet je wat? I have this. Want ik heb gekozen dat dit gewoon weer een fucking magnificent day wordt. Full of adventure and full of possibilities. Weer een dag om weer een stapje dichter bij in mezelf te komen. Dingen, dingen te verrijken in mezelf. We hoeven niet ergens te komen als je intentioneel tegen jezelf kan zeggen, yo chick, I got your back. I love you all the way. In the tunnel of light and in the caves of darkness, I got your fucking back. Laat dat in godes naam het belangrijkste boodschap zijn dat jullie allemaal mogen luisteren en van horen vandaag. I got your fucking back. Jij and alleen jij hebt your fucking back. I got your ass covered. I got you. I got you. We're in this together. You and me. Me. Hogere self and me. My my planet Earth. My My body. My fucking my me. I got you. Ik draag je. Ik loop met je mee. Ik adem met je mee. Ik spreek door je heen. Ik hou je vast. Als je huilt, als je lacht. I got your fucking ass covered, girlfriend. Ik geef je een ei over je bol. Ik kus je in de nacht. Je bent zo mooi, lief en zacht. Wees niet zo hard en kut voor jezelf. Dit raakt mij. Ik heb je. Altijd gehad van boven naar beneden, maar soms vergat je het gewoon. I got your fucking back. Dat zeg je tegen een ander, maar zeg je het ook tegen jezelf? I got you. I got you. You're my mother, you're my sister, you're my best friend. You're my father, you're my brother. You're my grandpa and my ma. You're my moon and my sun. You're the stars in the universe, and you're the grass under my feet. I got you in this magnificent life we can call the journey of life.